Midden in het boekje, daar staat een huisje. Dat is een zogenaamd Kaikunuku, een Kunuku-huisje. En die Kunuku-huisjes die hebben een belangrijke rol gespeeld in het archeologische leven van Ellis-Juliana. Want wat gebeurde er namelijk? Die mensen die, op een gegeven ogenblik viel het huisje uit elkaar, opgebouwd uit koemest en zo. Ja, het valt uit elkaar op een gegeven ogenblik. En dat huisje dat staat daar dan. En mensen die lieten wel eens wat liggen. Die denken, nou ja, die oude rotzooi, die nemen we niet mee in ons nieuwe huis, laat maar liggen. En dat wist Alice. En die was natuurlijk dol op die oude rotzooi. Want dat sprak over de geschiedenis van het eiland. Dus hij ging daar naar die huisjes toe die daar leeg stonden. En dan wist hij wel, ja, eigenlijk mag het natuurlijk niet. Maar dan kroop hij door die ramen. Ja, toen was hij een jaar of 30. En als hij dan wat zag, een venstoel, een vijzel of iets anders uit de oude tijd, comfort. Hij pakte het op, nam het mee en er stond er aan de andere kant van het raam stond zijn compaan. En die compaan, die heette Pater Brenneker. Een heel bekende man op Curaçao. Pater Brenneker. Heeft leuke boekjes geschreven. Penta, Curaçoensia, zo alles heeft hij geschreven. En hij zegt, Alice zegt zelf, nou, dat kwam uitstekend uit natuurlijk. Want ik jatte die dingen. Ik ging ermee naar buiten. En de pater die gaf gelijk de absolutie. Want het was diefstal in het belang van de gemeenschap. Zo heeft hij dat gedaan. Dus eigenlijk staan al die Curaçaose musea vol van gejatte spullen. Door Ellis-Juliana en Pater Brenneker. Het is maar dat u het weet.